Hoe is de kebab? Laat zien, laat zien. Eet die op, eet die op. Kijk, kijk. Ik ga open doen. Hier is kebabvlees. Maak het leren, maar dat is eigenlijk niet de plaats om dat te doen, hè? Nee. Hè? Nee. Maar heb ik dan? Staat er allemaal op. Ja, Dat zijn in ieder geval dadelijk wel bankjes. ja, maar die kerel die woont hier, die komt zelfs Dan beneden. vraag je of dat je uw vriend op... Ja, maakt niet, dat is zo'n eigenwijs. Ik heb geen beltoet. Bob. Brommer. Gewoon op de